We gaan weer een Premier League carrière starten. En dit keer niet met Liverpool, waar we in 24 een beetje laat mee waren begonnen. Nu gaan we het doen met een trainer die het minder goed doet daar in Engeland. Erik ten Hag en Manchester United zijn niet zo goed begonnen. De periode van Erik ten Hag bij United tot dusver sowieso een beetje wisselvallig. En wij gaan hem helpen. Wij gaan zijn pad bij United redden. Ik hoop dat jullie er zin in hebben. Als dat zo is, klik dan alvast op het duimpje omhoog. En dan gaan we kijken wat we ervan kunnen maken op Old Trafford. Ik heb er zin in. Ik hoop jullie ook. Laten we gauw beginnen. Nou, we zijn nu officieel begonnen. We zijn in het carrière minuutje, in het carrière mode menu. En we gaan als eerste maar gewoon even de opstelling maken en dan een beetje door de selectie heen spitten. We gaan dan niet echt een wedstrijd spelen. Dit zal een beetje worden zoals de eerste aflevering van de Ajax carrière mode. We gaan kijken wat onze doelstellingen zijn. En gewoon het team klaarmaken om te beginnen, als het ware. Allereerst ben ik weer voor een gegenpress tactiek gegaan. Of niet, want dat wordt een tactische plan. En ik heb dit keer echt geen goede coaches kunnen vinden. Ik heb maar één 5-star coach, dat is hier in de aanval. Voor de rest is 2 sterren op het middenveld, 3 in de verdediging en 3 op keeper. Er was gewoon niks beters, hier moeten we het mee doen. Gaan we even de doelstellingen van dit Manchester United bekijken. Ze zijn kritisch in de jeugd en naamsbekendheid. Financieel, ja, laag. Ja, ze spenderen genoeg ieder jaar in de zomer, dus dat kan ik me voorstellen. Binnenlands succes hoog en continentaal succes is hoog. Bij de jeugdafdeling willen ze dat we minimaal 3 spelers contracteren, jonger als 20 jaar, met een potentieel dat groter is dan de gemiddelde algemene beoordeling van de huidige spelers op dezelfde positie. Meestal gaan we daar wel voor. Deze hebben we ook bij Ajax gekregen. Ik vermoed dat dit wel goed komt. Dan hebben we bij naamsbekendheid teken een contract met 2 spelers van een andere nationaliteit dan die van de club. Dus geen Engelse spelers halen. Vreemde doelstelling in Engeland, want dat is toch wel, hè, daar zijn homegrown spelers, dat is toch wel een dingetje. Maar goed, hier willen ze dat we 2 spelers met een andere nationaliteit halen. Oké, moet ook wel lukken. We hebben financieel vergroot binnen 2 seizoenen de waarde van je club met 15% door middel van spelersverkoop en geldbeloningen van competitieprijzen. Nou, gaan we ons best gewoon voor doen. Binnen dan succes. Voor in de Premier League haal de UEFA Champions League. Dus de Premier League hoeven we niet te winnen, maar ze willen wel dat we voor de Champions League plaatsen. En de Emirates Cup staat op win de beker. Al die andere bekertoernooien staan er niet bij. Dit zijn de doelstellingen dus voor de binnenlandse competities. Gaan we nu naar Europees. We zitten in de Europa League en de doelstelling is win de beker. Nou, dat wordt wel een leuke. Dat wordt toch wel kampittig worden. Soms kan je nog wel eens wat tegenkomen in de Europa League waarvan je denkt, wat? We gaan het doen, ik heb er zin in. Als United zijnde zou je dit toch ook wel moeten kunnen winnen. Hier is onze jeugdafdeling. Ik ga maar even sorteren op potentieel. Hoogste potentie wat we hier hebben rondlopen is 86. U-Todd heet de man. En ik vind als United zijnde mag je nog wel iets strenger zijn qua jeugd als bij Ajax. Waar ik geloof ik minimaal 80 potentieel wil zien. Wil ik bij United minimaal 82 potentieel zien. Ik bedoel, het is de Premier League. Wil je daar echt slagen? Ja, dan ben je gewoon wel. Dan heb je echt wel kwaliteiten nodig. En we moeten de lat toch wat hoger leggen. United wil vooruit, niet achteruit. Dus 82 potentieel moeten we minimaal hebben. Dat betekent dat we het met 2 spelers houden ook. Dat zijn Todd en Carrillo. Een 14-jarige Argentijn. En de rest gaat er allemaal vandoor. Nou, ondertussen ook de ontwikkelingsplannen aangepast. Te zien wat er gaat gebeuren als ze die uitvoeren. Oké, ik heb mijn opstelling en bank even aangepast. Waarmee ik het wil gaan proberen met dit United. Voor zoals het nu staat tenminste. We hebben op doel natuurlijk gewoon Onana. In de verdediging hebben we Shaw, Martinez, De Ligt en Mazraoui. Vervolgens op het middenveld Ugarte en Maino. Met voor hun 2 Rashford, Fernandes en Anthony. En dan voorin in de spits hebben we Zirkzee staan. Op het bankje hebben we Hojlund, Amad, Eriksen, Garnacho, Lindelof, Joro, Casemiro, Mount en de Turks doelman Bayindir. En ja, van het bankje ga ik nog wel spelers te koop zetten, kan ik je vertellen. Dat is het volgende punt eigenlijk waar we nu naartoe gaan. We gaan
eens even door het hele selectiescherm heen, door het lijstje. En dan gaan we eens kijken wie we te koop en te huur gaan zetten. De 38-jarige Tom Heaton mag al meteen op het lijstje. Zal niet echt wat opbrengen, maar ik ga hem ook niet gebruiken. Dus dan kan hij gewoon net zo goed gaan. De 17-jarige Amas gaat op de leenlijst. Evans zetten we te koop. Harry Maguire gaan we ook te koop zetten. Ja, tijd voor hem om een keer te gaan. Ook Lindelof zet ik op het transferlijstje. Dan komen we aan bij de rechtsachterpositie. Mazraoui en Dalot. Ik wil één van de twee gaan verkopen om dan plaats te gaan maken voor een iets meer talentachtige aankoop. En dan ga ik toch Dalot verkopen. Mazraoui zit er net. Is toch wel een lievelingetje van Ten Hag, denk ik. En die van oude bekende, daar is die goede oude Erik van. Dus dan gaan we Dalot verkopen. Casemiro staat al wel eens in de geruchten om te gaan. Dus die zetten we te koop. Collier, als ik dat goed uitspreek. Ik bedoel, hij is 20 jaar, 59 algemeen. Schiet ook niet echt op. Eriksen begint gewoon in het echt over het algemeen misschien wel wat handelingssnelheid te verliezen om nog hoog op de Premier League mee te gaan. Dus die zet ik ook te koop. De 19-jarige Gore zetten we op de leenlijst. Hetzelfde geldt voor de 18-jarige Wheatley. En dan zijn we onderaan het lijstje aangekomen en hebben dus in ieder geval alle spelers te koop en te leen staan die we willen. Ik zie nu ook opeens bij mijn opleiding, omdat ik iedereen heb weggedaan bij mijn jeugd en maar twee spelers heb houden, kunnen we niet meer meedoen aan jeugdtoernooien. Is wel een dingetje. Dus we gaan gewoon wat scouts inhuren en op pad sturen. Allereerst deze 5-star scout. Die gaan we gewoon in Engeland zetten, denk ik. De Engelse teams gaan toch voor die homegrown players. En ik zet hem daar gewoon voor 9 maanden. En dan kan je dus nu een positie kiezen waar hij op moet gaan focussen. Maar ik zie geen optie om bijvoorbeeld te zeggen van ja, doe maar gewoon alles. Doe maar gewoon een beetje verdeeld. Je hoeft niet specifiek op één positie te letten. Dat zie ik dan niet. Nou, voor nu ga ik maar voor Cam kiezen eigenlijk. Want ik weet dat we Bruno daar wel hebben. En daarachter ja, zou je Eriksen of wie dan ook kunnen zetten. Maar Eriksen is al oud. Bruno is ook niet de jongste. Ik denk dat we daar wel jong talent kunnen gebruiken. Dus we gaan voor Cams. En dan kan je ook nog een rol kiezen. Maar dat ga ik overslaan eigenlijk. Ik ga geen rol kiezen. Zoek maar gewoon naar aanvallend middenvelders. Nou, dan gaan we nou nog even gewoon wat scouts bij inhuren. Tom Sweeney hier. En deze Rus hier, Sergej. De achternaam ga ik niet eens aan wagen. Nou, en zoals je nu kan zien heb ik die twee nieuwe scouts op pad gestuurd. Eentje heb ik in Nederland gezet voor een centrale verdediger. En eentje in Brazilië voor een rechtsachter. En daar laat ik het bij voor nu. Jullie mogen gewoon zoals altijd jullie transfertips achterlaten in de reacties. En transfers gaan we de volgende aflevering ook zeker wel doen. Ik zou misschien nog niet gelijk transfertips mee kunnen nemen, aangezien ik even een voorraadje moet opnemen. Ik moet een beetje vooruitwerken om veel video's online te krijgen. Maar in de derde aflevering zal ik sowieso al wel jullie transfertips meenemen. Dus laat ze gewoon weer achter in de comments. Ik ben benieuwd. Jeugdtoernooi kunnen wij dus niet gaan spelen, want we hebben niet genoeg jeugd op het moment. Wat daarmee gaat gebeuren, maar dat is dus allemaal voor de volgende keer. Dit was gewoon een beetje team klaarzetten, spelers te koop zetten. Ja, gewoon het standaard ritueeltje wanneer je career mode start. Hebben jullie zin in de rest? Klik dan op het duimpje omhoog. Ben je nieuw? Wil je meer zien? Abonneer dan gerust. Dus klik dan ook even op het belletje, dan zet je notificaties aan. En hoef je geen enkele activiteit op dit kanaal te missen. En ik check jullie graag bij de volgende video weer. Tot dan, later.